Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 12 juli. Oud-wethouder Paula Schot van Schouwen-Duiveland moet haar monumentale pand in de binnenstad van Zierikzee in januari hersteld hebben. Dat heeft de bestuursrechter bepaald. Schot en haar man probeerden via de rechter alsnog een vergunning te krijgen voor de verbouwing waaraan ze zonder de juiste vergunning begonnen waren. En ook wilden ze de dwangsommen van tafel waarmee de gemeente dreigde om die illegale verbouwing weer ongedaan te maken. De bestuursrechter denkt daar dus duidelijk heel anders over. De zaak speelt inmiddels al meer dan 2 jaar. In april van 2023 meldde de onderbuurvrouw, die een stoffenwinkel heeft, dat er van alles misging met de verbouwing. Er lekte water in haar winkel en er dwarrelde stof naar binnen. In december bleek bij een controle door de gemeente dat er illegaal asbest was verwijderd en dat er in strijd met de verleende vergunning was verbouwd. Schot zei 6 weken geleden tijdens de zitting dat ze meer tijd nodig heeft om het pand in de oorspronkelijke staat terug te brengen. De rechter stelt dat het echtpaar tijd zat heeft gehad om de schade te herstellen. Het is onduidelijk of er nu een eind komt aan de procedures. Schot en haar man kunnen nog beroep instellen bij de Raad van State. In een loods aan de Haarmanweg in Terneuzen heeft de politie na een tip 3000 liter gevaarlijke chemicaliën gevonden. De politie spreekt over een levensgevaarlijke situatie. Een expertteam van de politie heeft de stoffen die gebruikt worden voor het produceren van drugs veilig af kunnen voeren. Een 66-jarige verdachte is opgepakt. Het was vandaag de eerste dag dat alleen bezoekers met een abonnement kunnen zwemmen in de openluchtzwembaden in de gemeente Terneuzen. De gemeente hoopt zo de overlastgevers buiten de deur te houden. Aan het begin van de middag was het nog erg rustig in het zwembad van Axel. Of dat te maken heeft met die nieuwe abonnementen is nog niet duidelijk. Het was vanochtend ook wat minder weer. En het gaat beter met zangeres Emma Heesters uit Schravenpolder. Haar kanker is in remissie, laat ze weten via Instagram. Dat betekent dat de ziekte is teruggedrongen en de ziekteverschijnselen zijn verdwenen. De 29-jarige zangeres kreeg vorig jaar de diagnose baarmoederhalskanker. Vanwege uitzaaiingen kreeg ze chemo en bestraling. Emma Heesters bedankt de artsen in het Antonie van Leeuwenhoek ziekenhuis en ook al haar volgers. Ben je net lekker aan het fietsen, kom je op zo'n fietspad uit. Hobbels, putten in de weg, het fietst hartstikke beroerd. Nou, in Zeeland heb je veel meer van dat soort fietspaden die je liever vermijdt. Zoals dit fietspad door het natuurgebied Vroongronden tussen Renesse en Burghaamstede. Het is ontzettend jammer dat een fietspad door zo'n mooi gebied er zo slecht aan toe is. Het zit vol kuilen en hobbels. Als je hier fietst ben je vooral bezig met kuilen te ontwijken en als het regent met de plassen te ontwijken. En dat betekent dat heel veel mensen er niet graag gebruik van maken. Dat is ontzettend jammer. Het is niet alleen vervelend, zo'n slecht wegdek kan ook nog eens gevaarlijk zijn. Staatsbosbeheer heeft op het punt gestaan om dit fietspad af te sluiten, omdat er mensen vielen in de kuilen en in het losse zand. Dus zo erg was het. En af en toe wordt er een gat opgelapt en gevuld. Maar zo zou het niet moeten zijn. Omroep Zeeland gaat de komende weken op zoek naar het slechtste fietspad van de provincie. En daar hebben we jouw hulp bij nodig. Want welk fietspad verdient volgens jou die titel? Stuur een mailtje naar slechtstefietspad@omroepzeeland.nl. We hebben nog hele weg te gaan en ik verwacht dat ik nog minstens wel 2 dingen ga kopen. De pakketjes uit China blijven maar komen en in deze tijd kan je bijna alles bestellen via internet. Maar wat blijft dan toch de magie van de braderie? Want gezien de drukte in Heikesand vandaag is het winkelen bij dit soort kraampjes nog steeds in trek. Het is altijd gewoon gezellig op het dorp en happening van het jaar, de braderie, ja. De langste braderie van Zeeland, hè? U bent een beetje trots? Jazeker wel. Nou, toch wel de sfeer, maar ook gewoon voor promotie. Dat ik even mijn eigen webshop weer aan het licht breng. Ook voor het dorp, dat mensen gewoon dicht bij huis ook leuke spulletjes kunnen kopen. Want ik heb ook een webshop en dit loopt beter dan de webshop, eerlijk gezegd. Ja, dat is met
live verkoop en persoonlijk contact, dat is gewoon, ja, dat gaat gewoon beter. Dat is gewoon leuker. Vind ik zelf ook veel leuker. Ja, dat houdt toch wat persoonlijker, zeg maar, ja. Ja, ik vind het ook altijd wel leuker om gewoon zelf vast te houden en even te voelen en te kijken dan dat je zo online een plaatje ziet. De populariteit was terug te zien in het aantal kraampjes. Met 300 waren het er meer dan ooit in Heikesand. Voetbalclub Kloetingen is de voorbereiding op het nieuwe seizoen begonnen met een 3-2 overwinning op tweede divisionist GVVV. De Beverlandse club werd afgelopen seizoen verrassend vierde in de derde divisie, maar de lat moet omhoog, vindt trainer Rogier Veenstra. Wij hebben vaak ook wel een beetje een jurysport gespeeld. En dat zag er heel mooi uit, maar uiteindelijk draait voetbal, zeker op dit niveau, gewoon om winnen en prijzen pakken. En dat is wel iets wat we meenemen van vorig seizoen en dat dus echt beter moet. We hoeven echt niet elke wedstrijd te horen van oh, wat waren jullie weer goed. We willen felicitaties krijgen na wedstrijden. Deze zomer vertrokken beide aanvoerders van Kloetingen. De aanvoerdersband zat vandaag om de arm van verdediger Klaas van Hekken en wie weet blijft dat wel zo. Ja, maar er zijn wel veel ervaren spelers weg, dus dat betekent wel dat de andere spelers moeten opstaan. Het is sowieso een mooie eer, dus het zou sowieso leuk zijn. Rogier heeft er nog verder niet te veel over gezegd, alleen vandaag mocht ik het zijn, dus dat vond ik al erg gaaf, ja. Kloetingen begint over ruim een maand aan de derde divisie. Volgende week wordt er geoefend tegen Xerxes. We hadden vandaag in eerste instantie wisselend bewolkt weer en best wel veel bewolking in de ochtenduren. Maar met een matige noordwest tot noordelijke wind kwamen er geleidelijk opklaringen in de loop van de ochtend en vooral in de middag. Vanavond blijft het nog lekker lang warm en ook vrij zonnig met een temperatuur van 20 graden. Vannacht hebben we enkele opklaringen, rustig weertype met een zwakke noordenwind en een minimumtemperatuur van 15 tot 18 graden. En morgen blijft de wind matig uit het noordwesten tot noordoosten en het is vrij zonnig. De temperaturen die zullen komen te liggen tussen 23 tot lokaal 27 graden in het oosten van de provincie. Maandag is de kans wat groter op een enkele bui en misschien ook wel met onweer. Het wordt maandag nog zo'n 25 à 26 graden. Op dinsdag wordt het zo'n 22 graden en dat is ook de maximumtemperatuur van woensdag met op beide dagen een matige tot krachtige westelijke wind. De kans op buien neemt in de loop van de week geleidelijk toe. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.